Introducing Petit Biscuit. En dat bedoel ik niet dit, maar dit. Hij klinkt als het Franse neefje van Mio Massa, maar hij is zelf heel zot van Floem en van Bonobo. Amai, merci. Dat is echt een vreselijk compliment. En hij is zelf ook niet vies van een beetje flemen bij Floem. Het meest geflipte aan Petit Biscuit is dat hij echt petit is. 17 jaar. Zo petit dat zijn maman hem naar elke show voert. Afgelopen zomer naar Doer en over een paar maanden naar Pukkelpop. Petit Biscuit heeft ook al heel wat bagage. Een rugzakje vol notenleer dankzij de mama. Eentje met Oosterse muziek dankzij de Marokkaanse papa. En hij kan ook nog eens piano, cello en gitaar. Hij is ook nog eens lekker viral, want Sunset Lover heeft 22 miljoen views op YouTube. Bon appétit!